Op 10 maart stelde David de Simpelare, SWUC-laureaat 2018, zijn nieuwe cd voor in een volle Miri-zaal te Gent. Een goede reden dus voor een gesprek met deze jonge, getalenteerde contrabassist die reeds in verschillende gerenommeerde orkesten mocht spelen en regelmatig het podium deelt met zijn broer en pianist Erik de Simpelare. Een gesprek, uiteraard, over de cd, over de contrabas en over David zelf. Bijvoorbeeld, wat bezielde hem als kleine jongen om op 9-jarige leeftijd voor de contrabas te kiezen? Er was een instrumentenvoorstelling in de muziekschool van Harelbeke en er hing een affiche rond. Je moet geen sterke Jan zijn om contrabas te spelen. Ik denk dat ik gewoon het grootste instrument wou spelen en dan kom je rap bij de contrabas uit natuurlijk. Ik werk vast in het, als aanvoerder contrabas bij het Orchestra della Svizzera Italiana in Lugano en bij het Luzerner Symfonieorkester. Daarnaast ben ik af en toe uitgenodigd als gast. Ik ben uitgenodigd geweest in Orchestre de Paris, in het Concertgebouworkest, Amsterdam, de Luzern Festival Strings. Ja. Wij hebben de cd zo opgevat, Smile. Wij zien het zo, het idee is tussen een traan en een glimlach. Dat is een beetje die atmosfeer dat wij wouden creëren met deze cd. Wij zijn vertrokken van 4 liederen van Godfried de Vreese, dus de vader van Frederik de Vreese, die geschreven werden tijdens de Eerste Wereldoorlog. En dan hebben we eigenlijk voor de rest stukken gezocht die daarbij passen, die ook in dezelfde tijdsperiode zijn geschreven, maar ja, telkens een andere emotie tonen. Ja, ik ben er mij wel van bewust, dus de contrabas is een ondersteunend instrument. Daarentegen, als solo-instrument is het minder gekend, maar dan denk ik dat het ook een... Als u het kan voorstellen aan het publiek, dat het wel in de smaak kan vallen en je ook wel een breed publiek kunt bereiken met een contrabas als solo-instrument. Je speelt ook heel veel samen met jouw broer. Ja, dat is vanzelfsprekend, vind ik. We hebben het altijd gedaan. Ja, van jongs af aan, eigenlijk van toen wij begonnen met muziek spelen, hebben we altijd samen gespeeld. Ik denk dat die samenwerking ook op zich uniek is. Ons het samenspel is heel natuurlijk. Nu, als professioneel muzikant ben ik klassiek gevormd. Maar zoals u ook kan horen op deze nieuw uitgebrachte cd, is er wel een zekere link met de jazzwereld. Ik denk dat het ook een grote plus is als contrabassist om die link te kunnen leggen naar de jazz. Een cd om zeker te ontdekken. Smile van Erik en David de Simpelare. Kijk op laclassica.eu en verneem er alles over. Geniet van muziek. La Classica.